Zo. Nou man, mooi dat we binnen. Ik dacht we sluiten au. Een hele rieke carrière. Ik heb een quiz. We beginnen vrij makkelijk. Oké. Ysbrand. Wat is de geboortedatum van Anne? Ja, 10 februari. Ik weer erbij. Anne, wat is de geboortedatum van Ysbrand? 10 februari. Ze binnen haar hele leven al onskietbaar verboen. Tweeling Ysbrand en Anne Galema. Ik kent een op het heidenskip en grutbracht met veel jeppen. Anne, de eerste wedstrijd van Ysbrand. Wanneer wie dat? Welk jaar? 2000. En hoe wie het voor hem dan? Wat was zijn eerste, wist dat? Ja, dat wie 2010. De eerste. Want hier is de Jarmtakkenbrutsen hier op het oefenskanske achter. Dus hij moest nou niet stellen. Ja, uiteindelijk vaker in het ziekenhuis wij staan op het podium staan, maar dat gaat er ook een beetje bij. Beide staan ze in de top 5 meeste sprongen neer. Zowel Anne als Ysbrand hadden er meer dan 2000. En kan er die stok stil krijgen. Hij kan wel heen komen, hè? En hij kan echt wel wat uitspringen. Hoeveel meter het Anne in totaal sprongen? 17.000 meter. Ik sprong meestal wat meer wie het. Dat is mijn hobby net, maar ik denk dat Ysbrand die heeft misschien wel 24.000 meter. Ysbrand het 22.092,9 centimeter. Uiteraard. Maar er komt nou officieel een einde aan. De man binnen 40 en houden op van Jeppen. Kan hij de titel nog wat meer gewoon? Hij pakt helemaal de top. We zijn beide zoen en we kiezen zelf het moment van stap in. Zit in de topklasse, doen een leuk mooi. Het is mooi. Nou ben je nog gewoon kanshebber. En dat betekent dat het ik echt kan. Had je op het laatst denken, nou ik weet het niet meer, dat het nog wel slaging gaat, nou, dan ben je te lang terug in. Op de tribune zitten al jarenlang Hoytemem te genieten van de tweeling. Ik voor haar zal het de komende tijd oors worden. Het heidenskip heeft nu 50 jaar bestaan. Dat wij volgen hier al 50 jaar hebben. Dus dat de jongens ophouden, dan ben je wel even een stukje kwijt. Wat altijd in je leven zit en wat alles is altijd belangrijk geweest is. Maar wat ik wel bloot, bloot wel belangrijk. Nou, de bloot wel bij het leven. Dat ken gewoon niet meer oors, dat zit gewoon in het bloed. Dit hier wordt er precies 50 jaar veel hebt op het heidenskip. Een jubileum hier. De Galema's binnen wichtig voor de club. En Anne Galema gaat hier te water. We zijn natuurlijk het heidenskip goed op elkaar gezet. Mooie sportieve prestaties, titels die ze wonnen. Maar ik karakterpersonen die het binnen. En ze staan altijd voor die kleer als ze vregen. Ze willen altijd helpen. En ze verliezen bij de club nog een grote naam. Nart Bransma is ek hikkentijn op het heidenskip. Hij won meerdere titels, maar hij houdt er mooi op. Ja, gaat hier ver voorbij de 20. Het is een stukje van je leven in de simmer. In de hele simmer. Ik bedoel, in de winter het draait eromheen. Je bent aan het voorbereiden voor het vierleppen. Ja, dus ja, het is een onderdeel van je leven op een gegeven moment ontwikkelen. Dus ja, belangrijker nog. De afsluiting van het seizoen zit er aan te komen. En daarmee ik het einde van de Galema's. Nog 2 wedstrijden. Beide op het heidenskip. Is dit de warming-up, Ysbrand? Ja, met wat een blikje. Hoe gaat het dan? Denk je nou, dit is weer een van de laatste warming-ups die ik doe? Nee, ik probeer nou juist denken niet te schakelen. Het is niet een stroom van hechtepunten. De hechtepunt is de reis. De reis die je maakt naar dit moment. Dat kan je net in één stipje geervetten. Natuurlijk binnen sportief hele mooie hechtepunten. West-Fries kampioen, PR, NWM winnen. Dat zijn hartstikke mooie dingen. Maar het hechtepunt is de totale plaatsing van ontwikkelingen en ja, de reis die je maakt. Het ziet er goed uit. Gaat het volgens mij net goed redden. Oh, jammer. Maar wat een mooi. Als wij de bruggen volgen, is er een generale voor het NK. De laatste wedstrijd van het seizoen. Wat ze net weten, is dat die eens in het teken van Harden stiert. Hey Anne, wat is dan van? Laat je dat Anne er doorheen gaat. Waarom? Nou ja, we hebben iets moois voor hem. Waarom? Ja, de laatste sprong, hè, dit hier. Ja, een applaus. Maar ik Anne Galema neemt dus afscheid van u en ik als club willen we hem heel erg bedanken. Want op 9 mei 2010 sprong hij zijn eerste wedstrijd in Driels bij de jongens. De laatste sneu van augustus is het Nederlands kampioenschap. Dat wordt dan echt de allerlaatste wedstrijd van de Galema's. En dan is de naai te jaren 50 hier, 4000 sprongen,
50.000 meter en tientallen titels. Een eind aan een rieke carrière. Alle sprongen die we dus in hebben. Dus ik gewonnen weer. Het Auskiet. En nou misschien van aanhalen ik weer op. Mooier kent toch eigenlijk net. Ja, zo is het. We stappen er maar, jongen. Ja. Maar zo. Ja, dat is weer dan. Dat weer het, jongens.